In deze empty concertgebouw session, ja, het machtigste en het prachtigste instrument van het concertgebouw. Dit gigantische Maarschalkerweerd-orgel, bespeeld vandaag door de titulair organist. Dat is de vaste organist van dit orgel, Leo van Doeselaar. Leo, fijn dat je er bent. Ik zat vol verbazing weer te kijken en te luisteren. Ik dacht, normaal gesproken komen mensen hier met een fluit of een viool. Dat is toch wel klein bier vergeleken met wat jij hier hebt, hè? Ja, dat is inderdaad zo, ja. En het voordeel is ook nog dat ik hoef dat klein bier hoef ik niet mee te nemen. En die kan toch behoorlijk groot worden als je met een contrabas hier naartoe moet lopen. Het is er gewoon, het staat er en het staat klaar. Ja. Jij hebt hier een soort cockpit, een soort controlekamer. Ja. Wat bedien je vanuit hier? Nou, in ieder geval moet ik natuurlijk de goede klavieren kiezen om op te spelen. Dat is ook van belang. En ik heb natuurlijk verder de registers. Maar dat programmeer ik voor. Er is hier een systeem, net als een lichtorgel, kan je van verschillende registraties, zoals dat heet, dus bepaalde klankkleuren, die kan je van tevoren programmeren. En dan kan je van de ene naar de andere gaan. En daar zijn bepaalde knoppen hier en treders waarmee je van de ene naar de andere kleur toe kan. Ja, want er zitten hier honderden orgelpijpen hierachter. Ja, precies. Zelfs duizenden. Nee, het zijn er bijna 4000. Holy zitten moly. Ja. En jij bedient hier met deze registerknoppen, kun je bepalen welke pijpen je gebruikt. Precies. En dan heb je naast jou een registrant. Dat is in heel veel gevallen toch hier ook wel heel prettig, omdat je met je handen en je voeten ben je zo ontzettend bezig, ook met allerlei andere treden, zogenaamde zweltreders en de pedalen natuurlijk ook, dat het toch wel wat uit handen neemt als je in ieder geval niet hoeft te denken aan de nieuwe registratiestand. Wie heb je dan vandaag aan jouw zijde? Ja, mijn vaste duopartner aan de piano en ook in het leven. Wieneke. Ja, Wieneke Jordaans. Dat is vertrouwd. Jullie mogen ook binnen de anderhalve meter. Precies. Moet ik in huis houden hier achter het orgel. Hey, we hoorden net fantastische muziek van Béla Bartók. De Roemeense volksdansen. Ooit opgetekend in de binnenlanden van Roemenië. Nu via Bartók en via jou hier op dit grote orgel. Ja. Het volgende stuk dat je gaat spelen, dat is van César Franck. Dat is echt geschreven voor orgel. De titel is Koraal. Dan vermoed ik dat iets, ja, iets zachtzinnigs, iets fijnzinnigs, licht is. Nou, het fijnzinnige zachte, dat is inderdaad van toepassing op het middendeel. Maar daarvoor is het ook gek genoeg door Bach beïnvloed. En is het vaak ook, zoals dat tegenwoordig vaak genoemd wordt in de politiek, zelfs ook vol op het orgel. Juist, gaan dan ook alle registers open? Nou, bijna allemaal. Ja, bijna allemaal. Je ziet ze allemaal strakjes naar buiten komen. Ja. Ik ben heel benieuwd. Kan niet wachten. Ik ga plaatsmaken voor jouw registrant, Wieneke Jordaans. Zet hem op, Leo. We gaan luisteren naar muziek van César Franck, gespeeld door Leo van Doeselaar.